rồi Hùng ơi. Cái viết bản đó. Cái viết bản. Cái vleugels. En klaar is Kees. Superpiloot Norbert Puck maakt de nieuwste vandaag. Trời tạnh mưa đó mẹ, đi đi đi. Hallo Tiewertje. Belt u maar samen. Kijk eens. We hebben nu even geen tijd voor die streken van jou, Norbert Puck. Het is brandpreventiedag en brandweerman Sam en ik hebben een hoop werk te doen. Komt u bij de commandant staan en let u maar niet op Norbert. Sorry Norbert. Misschien kan het een andere keer. Maak je maar niet ongerust, Tiewertje. Het is maar een routineonderzoek om te controleren of de supermarkt brandveilig is. Vậy, mày cắn táo mà. Brandpreventiedag dus. Ik bedoel,